Mijn man is begonnen te breien. In de tijd dat er een ier tussen was, heb ik door de rechtszakken. En ik kwam thuis en toen kwam er een keer een jongste, die is een nieuwkomerke. En die komt op school en die komt thuis en die had breiden. Oh, ze willen, zou ik dat ik net kennen? Och, ik zei, je hebt weet nou al kunsten dat ik zei, moest het maar proberen. Dus eerst een slofje en toen was het op laatst een sok. En maar zeg ik niet, dit is een spanning. Als ik zeg maar hoe daar ben en ik heb het er ook gewoon en ik krijg breidje, het is spanning voor. En dan, als dan, zeg maar wat ik nou doe, heb ik het ook bij me. Ik zal het net haast nooit in de auto voortgaan als ik het net in de auto heb. Want als ik ergens steen en ik moet nog even wassen, dan heb ik het samen. Ja, je neemt het oor al mooi in? Ja, daar hangt een tas en daar zit het in. Of ik heb het ook voor het dashboard lezen, maar ik heb het altijd bij me. Zij juist die moesten we voort, maar toen dacht ik, laat het verrekken, die vrouw heb ik voortgebracht en dan heb ik het even net bij me. Nou, dat kan ik net een dag uithalen. Maar dan word ik zagrijnig. Ja. Klinkt een beetje als een verslaving, Alex. Oh ja, maar ik heb deze verslaving, liever als die oren. Ik denk dat best wel mijn is. Want die kost centen. En die heb je ook zo'n bij. En is het nou weer goed voor het huwelijk? Dat je hem together broodje? Ja. Ja. Waarom niet? Ja. Ja. Dit is wel een gezamenlijke hobby, maar dat ik vroeger graag naar mocht. En als het dan eens even net woe, dan wil hij me helpen. Dan kan je ze een rok maken met plooien. En dat wie nou voor je trouwen. En dat woe net. En dan gaat er zelf bij met hem op een vlier in de vakkamer. En dan speelde het die hele... het er hem speelde. Dat is haar bedoeling. Dus we elkaar altijd heel goed aanvullen kunnen. Ja. Ja. Lief en leed, 50 jaar deelt. Ja. En ja, zij hebt het eigenlijk ook. Ja. Nou, maar je hebt net altijd zij zelf zou graag willen. Nee. Dat traint ik wel eens anders. Nou, want je moet elkaar verstaan. Ja. Je moet naar elkaar luisteren. En je moet nemen en ja. Zij is het leven. Ja. Nou, maar die wijze woorden sluiten we dan maar af. Dat bedankt. Goeie. En nu is het weer. Wat ben je aan het doen? Ja, ik ben een schilderij. Dat zie je wel. Het is het kerkje van Ginnem en ik had dat kerkje hier voor 2 weken. Het kerkje hier? Ja, het kerkje hier, ja. Ja. Waarom? Ja, om wat inspiratie op te doen, hè, voor het schilderen. En dan hier je ook gewoon kerken? Ja, en dan hier ik een kerken. En wat doe je dan? Een kindje in het burg. En wat doe je dan in zo'n kerken? Nou, ik ben hier begonnen met eerst zeg maar de buitenkant van wat ik hier belibje en dan de binnenkant wat ik innerlijk dus hier echt belibje, dat vertolk ik dan in een grote schilderij. Ja, dat probeer ik weer te gaan. Oké. Dus je ben ik een beetje op een herinneringsreis, inspiratiereis. Ja, precies. Neem het door maar op. Ja, en een beetje retraite. Ik nog? Ja, zeker. Ja, dus ja. Dus... Het is net zomaar kleer zo'n schilderij. Nee, zeker niet. Er gebeurt heel wat, ja? Ja. En heb je op deze reis al wat hoe je zelf leert? Ja, zeker. Ja? Ja. Wat dan? Ja. Mijn familie die leidt hen op het kerkhof. En dat is heel confronterend. Want het leven had een begin en een eind. En daartussenin daar speel je een heel soort dingen aan. En dan maak je een heel soort keuzes maken. Dus en dan denk ik daar na, wat voor keuzes gaan zij maken. En ja, voor het goede of voor het verkeerde. En daar word ik heel erg mee geconfronteerd, ja. Nou, en dat nog Sjen op de schildering dus? Ja,
En dat is moeilijk, ja, om dat weer te gaan. Dus om die innerlijk weer te gaan in een schilderij. Dat vind ik het allermoeilijkste. Dit is makkelijk. Dit kan iedereen. Maar dat oren, dat kennen maar weinig mensen. Ja. Nou, succes! Nou, dank u wel. Het zit je in elk geval noffelijk.